heel benieuwd of mijn vlog online is. Ik probeerde gisternacht te uploaden, alleen het internet was echt traag, dus het was niet gelukt. Maar, oké, dus hij staat online. Ik hoop dat het vandaag een betere dag wordt. Dat is een gek uitchecken, want we zouden eigenlijk om 7 uur op het station zijn, alleen is ons niet gelukt. Nou, we zijn onderweg en je weet, als we kapot zijn, als we met z'n drieën uit elkaar lopen. Hier ik, Floyd daar, alle daarachter. Hier recht voor is het treinstation. Floyd heeft zijn parachute weer bij vandaag. En dan gaan we zo snel mogelijk richting airport. We zijn tenminste op tijd voor de trein. Volgens mij heb ik echt super dikke wallen, of niet? Ik voel me in ieder geval wel alsof ik echt wallen van 8 kilo per stuk heb. Het is nog maar heel vroeg, want hier zit ook niemand in de trein. Als het goed is, halen we gewoon alles op tijd. Zo snel mogelijk door de gate als we maar gewoon zitten, zodat we kunnen wachten tot we staan na het vliegtuig. Auf Wiedersehen. Next station, Düsseldorf Airport Terminal. Please remember to take your belongings with you before leaving the train. Thank you. Alright, thanks bro. Cool. We hebben nog 50 minuten, dan vertrekt het vliegtuig pas, of kunnen we nog instappen? Nee, het is een kwart over. Een kwart over? Oh, dus over een kwartiertje kunnen we instappen. Ik probeer nog even internet te fixen, zodat ik wat kan uploaden. Maar er is gratis wifi, dus dat scheelt. Uploaden niet gelukt. Maar over 10 minuten moeten we boarden, dus we lopen nu aan. En alles kwijt. Bro! We zijn er eindelijk. Daar staat ons vliegtuig. Hier eventjes naar binnen zo. Maar ik zie al bergjes en sneeuw. Gaan we vandaag al snowboarden? Nee. Zeker. Daarom toch? Entschuldigung. Bitte. Wissen Sie vielleicht, wie lange es fahren ist nach Bad Gastein mit dem Hauptbahnhof? Mit dem Zug? Ja. Gute Stunde. Eine Stunde? Ja. Ah, okay, super, danke. Okay. Danke. Ich habe das nachgefragt hier in der Winkel. Es ist 1 Uhr nach Bad Gastein mit der Train. 1 Uhr. 20 Euro ungefähr. 20 Euro? Ja. We zijn nu in een soort van winkelcentrumtje, maar we gaan even snel wat eten en onze trein gaat ook over 3 kwartier of zo. Dit is mijn treinticket. Oh. Alles gewoon in de zak proppen hoor. Het treintje is lekker warm. Doe ik deze hier, die knal ik. Is luxe man, is luxe trein. Luxe trein? Ik vind de kleur niet mooi. We kregen gratis water hier, hè? Ja? We kregen gratis drinken hier. Oh, goeie. Je weet zelf. Trein, Floyd heeft zijn laptop even eruit gehaald. Ik ook. En ik zie dat het uploaden gelukt is. Dus ze gaan om 5 uur online. Morgen waarschijnlijk ook, als we internet hebben. We zien hoe we het hebben in Oostenrijk. Ja, klopt. Alleen op vliegvelden en dure plekken. Nice. Nou, volgens mij naderen we al Bad Gastein in ieder geval. Over een half uurtje zou het moeten zijn. Maar we hebben een verrassing, toch Floyd, voor iedereen? Want ze weten nog niet wie daar nog meer is. Verrassing? Oh ja. We hebben namelijk een paar mensen meet daar. Hebben jullie vaker gezien. En zij weten wel dat we onderweg zijn, maar ze weten nog niet hoe laat we er zijn. Ze zijn er al 2 dagen. ik denk dat ze al lang op de piste zijn als wij aankomen. Ze moeten ons even zelf vermaken. Ze hebben ons al lang geditcht. Ik heb kunnen snowboarden vandaag. Zeker. We gaan snowboarden. Voor een pasje van 2 uur of zo. Een piste oplopen. Lopen kan ook. Als je dan nog de kracht voor hebt. Want ik weet dat alles moe. Maar ik... Nee. Oh mijn god, dit is vet. Wind. Een hele grote berg gaan. Maar anyway Floyd. Wij kunnen misschien ook wel... Als we dan niet gaan snowboarden, kunnen we misschien wel die drone de lucht in knallen. Een hele vette shots maken. Ik ga snowboarden vandaag, man. Kijk, ik ga mee. Als ik vandaag niet snowboard, ga ik echt naar huis toe. Ik zweer het.
Maar ook verder is gewoon s'avonds drone shots, man. Weet je wel, als het maar als het s'avonds is en de piste is verlicht, dan kun je echt vette shots maken. Kan je hele dikke shots maken. Heb je al eens drone gevlogen? Nee. Wil je vliegen? Dat is makkelijk, hè? Dat is makkelijk. Dat is goed. Risico is voor jezelf. Akkoord. Tot zo in bad kan staan. Je gaat al weg, joh. Je komt daar aan dan. Wat die boys, nummer 1 en 2. Hé, hey, daar zijn we. Goeie man. Hoi, iedereen bij elkaar. Ja, wij gaan naar boven ook. We hebben lucht gemist. Wat vind je daarvan? Dat vind ik heel vet. Voordat we gingen, jij maakte zo'n grapje zo, niet de vlucht missen, hè? Ja. Zo, nee, nee. Weet je wat er niet vet was? Jij zo, vlucht gemist. We stonden bij de counter, om te... We zijn goed te reserveren, weet je wel. Ah, echt? Nee, mijn tas. Heb je al 360 geland of iets? We kunnen niet naar boven. Is daar de lift? Dat is die lift. Kijk hier. Deze die, gaat. Die lopen maar hij gaat niet nog een keer omhoog vanwege de storm die ze verwachten, maar ik zie geen storm. Ja, hij Floyd vroeg dus voor een overnachting en een gratis maaltijd. Maar wij hadden plekken met extra beenruimte. We hadden betere plekken als normaal. Nou, zeker aggeveerd. Welkom in Bad Kastein. Het sneeuwde een beetje trouwens. Maar het zonnetje is uit. Morgen wordt het mooie weer. Overmorgen ook. Donderdag, vrijdag, zaterdag. Het is een dikke zon. Echt? Po, kapotje. Hoe is de sneeuw? Sneeuw is onderaan een beetje papperig, maar boven is goed. Want jullie hadden foto's gestuurd via de groepsapp, maar daar zag het er echt verder uit, zo met zonnetje en alles. Ja, oh wacht, hier moeten we erin. Als je boven bent, zeg maar, is sneeuw echt perfect. Nice. Oh, welkom in Bad Gastein. Wow. Kijk die mensenmassa dan. Ja, die gaan allemaal met de bus naar een andere locatie, omdat hier maar één lift open is. Van last hadden. Oh, hier is onze bord. Ja, zie je, daar liggen de bord. My trusted companion. Dit is onze kamer. En dan hier een chill balkonnetje. Uitzicht is vet. Oh ja. Keyfest fluit, wanneer heb je een vleg leren draaien? Kijk hoe strak die is. Niet zo strak als... Zo! Kijk. Bijna klaar om te gaan. Adam moet nog even schoenen huren. Ik moet nog de bord in elkaar zetten. Deze camera laat ik even hier, want het is toch iets te kostbaar. Ik neem een vlogcamera mee die jullie gewend zijn. Dus ik schakel nu even over en we zijn denk ik al bij de lift. De liften waren dicht. We kwamen te laat aan. Jammer. Jori Velkende snowboarden. Super chill. Kijk, ja, weet je waarom? Dat ik hier al 2 dagen op jullie zit te wachten. Godverdomme, joh, teringleiders. Ja, sorry man. Ja. Sorry. Maar Jor en Mel en Sterre en mijn oom en mijn tante die gaan 1 dag eerder weg. Dus we kunnen nog zondag, als jullie vertrekken zondag. Wij vertrekken zondag. Dus ik weet niet wat jullie met die lift passen. Ja, wij gaan denk ik de laatste dag, want jullie nemen de bord weer mee terug. En dan gaan wij de bord huren voor 1 dag. Ja, dan kunnen wij nog 1 dag extra snowboard doen. Ik had vandaag wel echt zin, man. Nou, de trein, de reis, ja, jullie weten het allemaal. Dadelijk lekker pizza knallen, hè. Echt dikke, dikke honger, niet? Als we die krijgen. Ik denk dat we zo'n rattenvloer krijgen. Ja, want eten, hoe was die de eerste keer niet goed? De eerste dag leek wel kots, man. Echt. Ja. Zo'n gevangenisschip, joh. Het is gewoon vanuit het hotel, zeg maar. Maar... Ja, we hopen dat het
deze avond beter is. En anders gaan we hier gewoon ergens een pizzeria uit. Uitzicht is een machine, man. Uitzicht is echt machine, ja. Ja, lekker. Ik laat morgen vroeg ook gewoon mijn drone hier opstijgen. En dan vlieg ik daar helemaal daar die dal in. Vet, maar morgenmiddag kunnen we zo'n funpark gaan opzoeken. Ik ga morgen vroeg even Mel nog een beetje helpen zo. Ja. In de middag zo een funpark opzoeken. Nou, cool, ik heb echt zin in morgen. Nou, podcastijn by night. We hebben even gegeten, niet top. Dus misschien morgen even ergens anders eten. Maar er is een spar open. Dus we kunnen even compenseren voor het voedsel dat we niet hebben gehad. Maar eerst wel de regen strijden. Oh, even lekker warm zo. Iemands kies vergeten daar. Dat is gewoon het eerste waar je tegenaan loopt, hè, donuts. Waha. Zijn op de goede afdeling. Nu nog uitzoeken wat ik precies wil. Genoeg keus. Hier is chocola aan deze kant. Viola aan deze kant. Voor maar 8 euro. Wat heb je uitgekozen eigenlijk? Broodjes. Appels, gewoon gezond, hè? Even rennen, want ze gaan over 5 minuten dicht en ik heb ze in een drank. Wat pakken we? Pakken we die en dan een fles cola? 7-Up erbij. Oké, pak 7-Up. Waar? Demo, hey, flesje captain is... Rennen. 2. Hè? 1 of 2? 2. Deze jus d'orange is echt de beste jus d'orange die je volgens mij op deze planeet kan krijgen. Fucking lekker. Boodschap gedaan, 40 euro voor alleen maar snoep en... Oké, één fles drank dan van 10 euro, maar voor 30 euro gewoon drinken en snoep gekocht.